Goeie jongen alweer en van harte welkom bij de tweede jongen van de Admiraliteitsdagen 2016. Het is 3 september en we gaan weer een knal van de jongen beleven. Juster jongen gaan we al een topjongen meemaken en Joert belooft het ook een hele mooie jongen te worden. Wat zullen we jongen alweer? Jeroen van der Boom komt optreden. Direct komt optreden. En we gaan nog een hele grote, fijne coverband, maar daar vertel ik je maar nog volle meer over. Zoals ik al zei, juster jongen, de allereerste jongen, de eerste kick-off van de Admiraliteitsdagen. Danny de Bunk, wow, wat kan die jongen. Birgit Lewis, wat wie die fantastisch. Vardel van der Woude, het wie gewoon te vol om op te nemen. Gelukkig hebben we de beelden nog, kunnen wij dan zeggen. Sjorg even mij naar hoe het juster jongen gaat. De eerste jongen, de kick-off van de Admiraliteitsdagen. Ik was zeer vereerd, ook enorm dankbaar. Het is een prachtig evenement, de Admiraliteitsdagen. En ja, de mensen doen met volle teugen mee. Ik zie vuurwerk, het ziet er echt perfect uit. Whatever you need, anything you want done, baby, you can do it naturally. Ik kom uit een heel muzikaal gezin. Mijn vader die was vanaf zijn, ik denk 15e muzikant. En eigenlijk niet verwacht dat zijn kinderen ook allemaal muzikanten zouden worden. Bijna allemaal. Dus ja, ik heb het puur natuur. Gewoon van moeder natuur gekregen, ja. Dus straks ga ik nog echt een kroegenmedley doen en dan gaat iedereen ook vragen. Lekker inhaken, je pakt je buurman, je buurvrouw vast, links, rechts. We gaan het allemaal zien. Maar tot nu toe moet ik eerlijk zeggen, ondanks de regen, want het is toch jammer, ziet het er heel mooi uit en de mensen doen uit volle borst mee. En ik wil nog even zeggen tegen de lieve mensen hier in Dokkum, wat een warm onthaal. Ik ben zo warm onthaald vanmiddag en ik vind jullie gewoon allemaal lief. Mwah. Dankjewel. Nou, hak logen, wat een fantastisch feest wie het juster. En we kennen die aftermovie nog een keer nijsen en hij staat daar op ons YouTube kanaal.
Naast me zit Nanne van der Skaaf. Nanne, bekend gezicht in Dokkum. Welkom ik van de jongen. Dank u wel. Ja, dat is de ondernemer die we hier kennen natuurlijk als u's eigen, de Albert Heijn. Je sponsor je doet mij aan dit evenement. Hoe vind je dat nou daar? Ja, ik vind het wel een prachtig feest. Ja, ik geniet mooi volle tuigen. Juist de jongen een mooi feest horen. Prachtig mooie muziek, zit goed in elkaar, opbouwen van artiesten en zo. Maar vooral de mix tussen de landelijke artiesten en de lokale artiesten, die gewoon best goed meekwamen, juist de jongen. En gewoon, ja, iedereen haalt het best uit zichzelf. En ik moet zeggen dat ik vond dat de landelijke artiesten, die jongen gewoon echt alles. Die vonden het, hun naam ons mee, maar wij namen hun mee. En zo gingen we tot een heel mooi concert kwamen. Ja. Is het een persoonlijk favoriet, zit wel tussen? Nou, ik vond Danny de Munkjes toen wel heel goed, ja. Ja, Fijn. Ja, absoluut. Ja. Hey, Albert Heijn, ik zei het correct al even. Je hebt door een aanzienlijke bijdrage als alle ondernemers hier in het Dongeredeel. Wat is nou je rol als ondernemers in dit soort evenementen? Ja, in de eerste plaats natuurlijk het sponsoren op zich. Hè. Voor zo'n evenement als dit is gewoon geld nodig. En daarom doen we dat ik machinaal, zeg maar. Hè. Het is ook net zo dat er één hoofdsponsor is, maar er zijn gewoon meerdere hoofdsponsoren. Om zo'n grote mogelijk pot geld te krijgen. Om dit evenement toegankelijk te houden voor iedereen. En dat vinden we gewoon heel belangrijk. Hè. Dat iedereen gewoon naar dit concert kan. Ongeacht als het net betalen is of wel betalen is. Maar dat ik gewoon hele gezin je heen kennen met hun al. Ja, dus toch artiesten die normaal op televisie zitten. Ja, die komen naar huis, een mooie stad. En dan hebben we machinaal een mooie prachtige jongen. Hoe is toen net lang over te denken om hier om mij te doen als ondernemer? Nee, wij zijn eigenlijk voor hier het eerst echt vregen van nou, wil je eens nadenken over het hoofdsponsorschap. En toen was het al wat grutter al. Hè? En toen vernaamst al van hey, dit is echt wel een heel mooi evenement wat gewoon goed deel zetten wordt. En dan is het best wel makkelijk om daarin te stappen. En ook omdat het machinaal doggen. Dus daar hebben we net lang over te denken. Naast als de admiraliteitsdagen zelf steunst. Steunst we u als omroep, RTV NOF, door Zwarte Termijn en samen met Jurien de Vries en Albert Heijn dan wordt. Sorry, Jurien van der Veen. Ja. We kennen elkaar, dus dat is goed als het even corrigeert. Je steunt ik u als omroep, dat wij ook deze uitzendingen mij kennen. Waarom dus dat? Nou, de vraag kwam eigenlijk dit hier voor het eerst pas. Jij stuurde dit eigenlijk al een paar jaar uit. En dat doet het gewoon echt heel erg goed. Maar wil het eigenlijk heel naar een hoger niveau brengen. Nou, je werkt met vrijwilligers. Dus je doet het al je vergees eigenlijk. Hè? En alleen er worden wel kosten maken. Nou, en die kosten die maken worden, ja, die moet toch ergens bij komen. En zo het dit hier liedser matten. Ja, en ook hebben we het zo brengen wat we het nou brengen. En kan meestal thuis rek van maken niet. Ja. Helemaal goed. We zijn daar dankbaar als omroep natuurlijk. Dus super dat je het bij mij doet. Was je juist van de jongen nou het meeste uit? Ik heb wel zin in direct. Ja, best wel even voor het knal. Ja, is een mooie prachtige stad, maar die oude pandjes en dan toch even die flinke rocker in. Dan heb ik wel even zin hoor. Ja. Dan gaan we ze correct aan het begin van de uitzending. Gaan we ook een heel snel filmpje zien van al die meiwerkers. Hoeveel ben dat er ook alweer? Nou, net al het meiwerkers te wachten. Hè? Nee. Dat is even niet in. Maar van u is die in de 40 mei van jullie en ik ongeveer. Maar wij hebben zelf 80 meestal werk. Het is een hilarisch filmpje geworden. Hij heeft dat correct zien, hè? Ja, prachtig. Ja. Sommigen die even net dachten, nou, ben ik al kleren, mag nog even verder. Maar ze vonden het heel leuk om te doen. Ja. Helemaal goed. Bedankt en een hele fijne jongen. Dankjewel, hetzelfde hè. Dankjewel. Okay, succes. Nanne van der Skaaf, hij is dus een van de stiepers van de admiraliteitsdagen en ik voor u zijn omroep, RTV NOF. Ja, wat gebeurt er? Het is net alleen nog dit concert hierachter natuurlijk. Maar er gebeurt zeker op de zaterdag, de sneurtjon, er gebeuren een hele prutte ding. Het is zo vol dat wij gewoon, ja, we weten net waar we heen moeten. Doen we dit, doen we dat, het is haast onmogelijk. Daar hebben we iets voor. Dat is een helikopter. En wij, en dat is dan Waardse, een van uw vrijwilligers, mocht mij. En van boven schudt het er dan ongeveer zuid. We're flying high, we're flying right up to the sky. We fly so high, we're flying right up to the sky. We're flying high. We fly so high, we fly so high. We're flying high. We fly so high, we fly so high. Yes, I don't need no stress. That's the kind of stuff that makes a mess. Breaking me down and taking me to the top.
zou er net heel in zitten willen, maar ja, met zijn helikopter zie je natuurlijk wel alles van boven. En een aantal dingen willen we je ook heel graag zien laten. Want naast wat het concert dus aan nu biedt, ja, gaan we dus nou zelf zien van boven hoeveel activiteiten dat er wel naar binnen. Een van die activiteiten waar ik zelf heen mocht van een beetje, ik vond het heel bijzonder, is het klompkesielen. Je denkt dat je klompkesielen jaren, dan denk je een klompje, daar komt een zeiltje op en dergelijke. En dat is, wat kan dat wezen? Een motorke of net? Toen kwam ik erachter dat het toch wel een hele technische sport is. Vooral beoefenen door de jeugd. En een hele enthousiaste prijswinnaar. Op het moment dat zij erachter kwam dat haar klompje het allerbeste afsteld weer. En dus ik de finish pakte. Zorg even mij naar deze reportage. Voorbedaar, Jo bent de voorzitter van het Stichting Klompkesielen. Ja. Wat kun je jou mee vertellen over het klompkesielen? Wat houdt dat precies in, het klompkesielen? Klompkesielen, dat is een traditie van jaren en jaren her. Zelfs pakers, beppers, die zielden vroeger allemaal klompen. Maar onze stichting die had het eigenlijk wat in een officieel jasje jitten. Wij zielen trots nee ik mooi standaard klompen, dat die binnen echt opmeten. Goeie maten met ze hebben. En dan komen ze in een wedstrijd. En dan is het met name bestemd voor basisschooljeugd. En onze stichting die organiseert elke jaar het Fries kampioenschap. En dat organiseren we rondom door de provincie. Het ene hier in het noorden, het andere hier in het zuiden en zo terug. Hebben we dan een echte FK, een Fries kampioenschap? Ja, het is een echt Fries kampioenschap. Het is wel een open Fries kampioenschap. Dus dat houdt in dat mocht je net van de provincie komen, toch lekker goed maar kennen. Maar wij zijn ik lid van het officiële weddensportverbond. Dat betekent dat de kampioen, de officiële kampioenswimpel krijgt van het Noord-Nederlands Weddensportverbond. Dus dat je nu kampioen wordt in een regenboog, je wordt kampioen in een valk, in een 16 kwadraat, krijg je een mooie wimpel. Maar wil je kampioen met een klomp, krijg je dezelfde wimpel. Dat is toch wel een hele eer, lijkt het mij. Ja, heel bijzonder hè. Dus dat houdt ik een beetje een officieel karakter aan het Fries kampioenschap. Het is, meedoen is leuk, maar winnen, ja dan ga je toch voor hoofdprijs en dan mag je een jaar lang Fries kampioen nemen. Als de klomp één keer loslitten is, terug de schipper, dan moet de klomp hem zelf redden. Maar het is een kunst, een techniek om de klomp van tevoren zo in te regelen, mag ik zeggen, in zieltermen te trimmen, dat er mooi bij de wien oprint en zo recht mogelijk naar de andere kant naar de finish gaat. En dat Er zit echt een behendigheid in dus. Er zit wel een beetje techniek in. En heel vaak zorg je ik dat huiden en memmen en pakers en beppers hun er maar beginnen te bemoeien. Want het gaat namelijk de lengte van de scoot op het grutzeil en de lengte van de scoot op het vakje, dat moet in goede verhouding wezen. Ik ben echt heel blij. Ik ben blij. Heel erg. Heb je dit al vaker gedaan? Nee. Eerste keer? Ja, we hebben ook maar 1 keer geoefend in de vakantie. Dat was vanmorgen nog. Maar het gaat best goed en ik ben heel erg blij. Cool. Ja. Ja, maar zo'n klompje keert dus toch heel wat dwan en is het dus een heel spektakel en je natuurlijk ook allerlei blijdschap dan op dat moment. Even weer waarom naar Van de Jonne, want zo'n evenement ontstaat natuurlijk net zomaar. Daar heb je een hele prudde meest voor nodig krijgt. Dus wij als omroep werken met een hele prudde vrijwilligers bij RTV-NOF. Zij is dat bij de admiraliteitsdagen net door. En dat binnen een hele prudde. En degene die vrijwilligers onstuurt, die steert je naast me. Dat is Erna. Hallo Erna. Hallo. Tweede Jonne. Ja, de tweede avond, maar ook al heel veel dagen, hè? Ja, heel veel, want wij zitten nu in de tweede dag. Hoeveel heb jij er ongeveer? September gelijk weer als het evenement is. We hebben al heel wat weken, maanden gehad natuurlijk. En vanaf donderdag ben ik hier eigenlijk continu op het terrein om alles voor te bereiden en de puntjes op de i te zetten. Dus, Met heel veel vrijwilligers ben je bezig. Hoeveel vrijwilligers ongeveer? Nou, voor de catering zijn we ongeveer denk ik, met 25 meiden. Maar voor het activiteitenteam, voor de activiteiten op het water zijn er ook echt heel veel vrijwilligers. Misschien ook wel 25 of 30. Heb ik in mijn team. En die doen het werk zoals nu bij de poort. En ook een hele verantwoordelijke job eigenlijk. En dat doen ze ook met heel veel enthousiasme en ja, heel veel plezier. Hey, je zegt al, je bent er heel lang mee bezig, veel vrijwilligers. Kun je die makkelijk benaderen? Heb je een ploeg die voldoende is? Ja, het is eigenlijk als een sneeuwbal die van een berg afrolt. Er kleeft altijd wel weer wat aan. Er komen ook steeds wel weer nieuwe vrijwilligers bij. Vriendjes, vriendinnetjes van. En ze vinden het vaak heel erg leuk om de dingen uit te voeren. Ja. Het is heel gezellig. En zeker als het weer meewerkt, dan heb je een beetje dat campinggevoel. En ja, op een camping is het ook altijd heel gezellig en is iedereen open naar elkaar. En dat tref je op zo'n evenement als hier ook. Ja. Waar kijk je nou vanavond het meeste naar uit? Of is jouw favoriet gisteravond al geweest? Of misschien een ander moment nog?
Ja, nou ja, Danny de Munk was er gisteren en daar ben ik natuurlijk mee opgegroeid. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik direct toch ook wel heel erg stoer vind. Ja, zien we je echt losgaan vanavond? Ja, ik moet natuurlijk wel serieus blijven. Ja. Hè? Dus ik heb wel mijn verantwoordelijkheid. Maar stiekem doen we wel even mee. Ik wens je heel veel plezier vanavond. Dankjewel en jullie heel veel succes. Dankjewel. Erna weer dat. En zij doet dus de vrijwilligerscoördinatie. Ja, we zitten op de klok te zien. Het is kwartier van Jochen geweest. Dat betekent dat we nog een 14 minuutjes ongeveer te gaan hebben. We gaan even weer om naar wat er jeder op deze dijk gebeurde. Want ja, we gaan krijgen het klompkasiel voor de jeugd. Er wie nog meer. Op de helling, als je bekend binnen in Dokkum, wie bijvoorbeeld de freefall weer daar. En er wie een bungee jump. Ongeveer een tour van 10 meters die daarop stelt. En van die 10 meter een sprong helemaal naar beneden. Dat maakt je maar dwarren. We gaan daar een reportage van maken. Zie maar even uit mij. Take your parachute and go. Maybe come back tomorrow. Take your parachute, I am. Stop you ever getting sorrow. And if the winds don't catch you, I will. If the wind's not there, I'm here. Johan krijgt de vrije val in. Hoe wie dat? Ja, een hele aparte ervaring. Eerst ging je van de 6 meter houden en toen kreeg ik nog van de heekst houden, dus 10 meter loop. Maar ja, het is, ja, ik heb het nog nooit gedaan, dus ja, dat is voor de eerste keer. En dat is wel even een belevenis. Ja, vond je het ook eng? Nou is die bovenal een beetje kriebel in mijn buik, hè? Ja, dat mag je wel weten. Ik vond het niet eng, ik vond het juist wel kicken. Ik heb het vorig jaar ook gedaan, dus toen was het de eerste keer. En ik moest weer van de kinderen, dus dat heb ik gedaan. Ja, voor de mensen die echt wat leuks willen proberen, die even willen zweven, dan is dit echt een aanrader. Take your parachute and go. Wave to me as you are falling. Waar wacht je hem hierop? Op de trampoline springen. En hij hem daar een beetje zin in? Ja. Hij hem dat al eens jij doen? Ja, 1 keer volgens mij. En hoe wie dat toen? Leuk. En zoen je misschien ook wel zo'n ding in de tuin hebben al? Ja. Ja. Doe ik wel? If the wind's not there, I'm here. 'Cause the wind might change. And the wind might change. Ik ben van dat springkussen afgegaan. En hoe was dat? Leuk. Zou je nog wel een keer willen? Jawel. En wat is nou het allerleukste? De afglijden. En moet je daar van tevoren ook heel erg klimmen? Ja. Shoot a parachute, I am. Take a parachute, I am. Take a parachute, I am. Ja, 10 meter. Ik maakte net aan denken dat ik die 10 meter sprong naar beneden helemaal meidjes. Ja, maar goed, het was natuurlijk goed op elkaar passen en wat een fantastisch evenement. Ja, we zien hier gewoon oerlijk het terrein even weer af, wat weer van alles hier te gebeuren. Zo staan wij hier bijvoorbeeld bij het VIP-dek. Daar staan een hele grote mensen die dit evenement ook financieel steunen. Helemaal goed. Er zijn wat paraplu's helaas, want het regent toch wel een beetje. En als we daar even een beetje heen draaien, dan ga ik alvast even een kijkje achter de schermen. Want waar zien we hier? Dat is Ariane, hallo. Hoi. Dat is een van de vrijwilligers die van de Joenek in Spier is. Het drupt een beetje. Ik ken dus net volle schillen natuurlijk. Nee, maak er net zo uit. Hast er zin in, Joen? Ik had er heel erg zin in. Ik had zin in de muziek, zin in gezelligheid en dat werd wel leuk. Wat kost dan Joen van? Kun je dat uitleggen? Want we zien een camera op de achtergrond staan. Als een koptelefoon is, help ons. Nou, ik ben dus inderdaad een van de meesten die de camera dus eigenlijk alles live opneemt. En nou, ik ga dus het podium eigenlijk, dus ja, ik film het eigenlijk al een keer. Die koptelefoon en zo, waar is dat voor? Nou, dat zei Jerk de mijn regie. Dan ken ik alles jaren van wat er gebeurt in de regie. Is een beetje leer voor die in de regie. Vast wel. Nou, ik wens je heel veel plezier. Hey, dankjewel. Nog 10 minuten, dan gaan we. Oh, fijn. Succes. Dank je. Ja, een van de vrijwilligers. Ze zijn er nog een stuk of 30 bezig. Even waarom we naar Joert wat te doen weer. Want het is een maritiem evenement natuurlijk. Hè. Dus binnen er een hele prutte activiteit rondom dat evenement. Om zien te laten hoe het vroeger ging. Wat dacht je bijvoorbeeld van touwknoopje? Hij er ooit wat van je? Een touwslager. Ze hebben een aantal oude ambachten opzocht.
Zeg maar eens mij hoe dat in zijn werk gaat. En ik zou de neus in dicht houden, dan zit ik iets met visie. De oude ambachten. U staat hier met oude ambachten bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. En wat is het speciale aan die oude ambachten? Nou, het zijn allemaal ambachten die met de visserij te maken hebben. Ik sta hier dus te tarnen van netten en zeilen en touwwerk en et cetera. We staan met de touwslagerij. Alle touwen voor de scheepvaart en de visserij die werden met handje gemaakt vroeger op een lijnbaan. Ik sta voor de rest nog met een haringrokerij. Dat weet bijna niemand, maar het palingroken is eigenlijk van na 1933. Daarvoor werd er voornamelijk haring gerookt. En we staan nog met de wasvrouw hiernaast. Ja, die heeft overal mee te maken eigenlijk. Hoe ging het wassen voorheen in zijn werk? Ik zie hier een rekje en... Het is heel bewerkelijk. We hebben hier een opstelling waar de kinderen kunnen wassen. Maar in het echt werd het gewoon echt opgekookt. En ging iedereen op maandag wassen. De verhalen hoor je van de oudere mensen overal. Kinderen vinden het heerlijk. Ja, te spelen met water eigenlijk. Hè. En jongetjes en meisjes. Dat is het leuke. En ik zie, ze krijgen ook even de kleding van oude ambachten. Ze krijgen even een schort en een mutsje. En dat is leuk voor de grootouders en ouders voor foto. Ja. Dus dan hebben ze ook een idee hoe de geschiedenis is geweest. Ja. Hoe gaat dit touw maken in zijn werk? In zijn werk? Nou, je spant de strengen in, zoals deze. Dat zijn gewoon klossen met garen. Die span je een aantal keer in tussen de haakjes. Knoopje erin. Even één vraag. Vroeger werd zo'n lijn gespannen op straat, op de lijnbaan? Op de lijnbaan inderdaad. De lijnbaan onder andere in Rotterdam, maar er zijn ongetwijfeld meerdere plekken in Nederland waar het... Sterker nog, hier in Dokkum werd mij al verteld dat ik eigenlijk op de verkeerde plek sta. Want hier vlakbij is een lijnbaan. Omdat vroeger uiteraard natuurlijk ook de touwen gemaakt werden. Als Dokkum Admiraliteit staat, heel belangrijk. Heel erg belangrijk, ja zeker. Ja. Oude ambachten dus, het touwknoopje, het ielrekje, al je jerk van een beetje te doen. Dat zat ik eerder al zei, de filmpjes kunnen we waarom zien op onze site, rtvnof.nl en ook op ons YouTube kanaal. Ja, het begint weer steeds beetje te regenen. Ik zie een hele prutte poncho's en ook paraplu's. Het staat hier gelijk je rek. Dat weet ik een beetje weer, dat zal ongetwijfeld goed past worden. En hier zit ik al de eerste gasten klaar. Jullie hebben wel een mooi plekje vanavond, hè? Zeker. Waar komen jullie vanavond voor? Voor het concert, om te kijken. Het hele concert of een bijzonder artiest? Nee, op zich niet. Gewoon kijken wat er is. En jij nog een favoriet vanavond? Ik vind Direct heel erg leuk. We zien jou straks allemaal springen. Misschien. Oh, helemaal goed. Beloofd, hè? Ja, denk het wel. Nou, die ben er dus ook al klaar voor. We gaan even verder. Zet het bij je boutje en drinken? Ja, hè? Ja, de knik, ja. Stroekel je net. Ja, oh, er zit nog meer onder de paraplu. Ik wil niks zeggen. Jawel. Oh, boutje drinken blijft staan. Wat zit je op je knust? Ja. Gezellig, hè? Ja. Wat is je hechtepunt van Van Jonne? Waar wacht je hem op? Ja, eigenlijk op alles. Ja, maar dat weet hem net. De Rijn. Ja, dat zin is ook al vol. Jammer. Direct misschien? Is dat het klapperjoen? Ja, ik denk het al. Alles. Of verliefd op Jeroen van der Boom? Nee, sorry. Nee. Toch net. Nee. Nog veel plezier vanavond. Dankjewel, heel goed. Hetzelfde. Onder moeders paraplu zullen we dan. Nou, ik leed je hem nog één dingetje van Juwet Chin. Dat wordt goed op je post. We kennen bijvoorbeeld ook, gek berichtje misschien. Nee, net zoals een wc-taag. Die moet ik skinmaken worden. En daar hebben we meesten voor hier in Dokkum. Die doen dat wel op een hele bijzondere manier. Een heel soort kleurrijke figuren in Dokkum. Ine van Stot Farmy. Wat ben je aan het doen, mevrouw? Nou, ik sta hier eigenlijk om mensen te helpen zich te herinneren dat ze niet alles in de wc moeten gooien. Bijvoorbeeld vezeldoekjes en vochtig toiletpapier, weet je wel. Nou ja, dat moet je gewoon niet in de wc gooien, mensen. Want dat verstopt de pomp van de riolering. Ja. En ben er een soort mensen die dat doen dan?
Ja, iedereen zegt natuurlijk dat doe ik niet. Maar ondertussen raken die pompen natuurlijk wel wekelijks verstopt. Dus er zijn wel mensen die het doen. En wij proberen ze dan een beetje aardig en subtiel erop te wijzen. Even herinneren van, oh ja, kan ik beter niet doen. En hoe doe je dat? Hoe doe ik dat? Nou, we hebben folders, ze kunnen wat winnen. We hebben een mooie ouderwetse poepdoos waar ze nog eens even op kunnen zitten. Of het huisje is dat eigenlijk. En we laten ze ook zien wat er gebeurt met al die vochtige doekjes en hoe dat er dan uitziet. En dat helpt er altijd wel. Als mensen het zien, dan denken ze, oh, het ziet er niet zo mooi uit. Wat maakt je? Ik ben bezig een eend te maken, een eend die op reis is. Die dus ook, net als het festival, op reis is. En hij heeft een beetje de houding van word up. Wat meteen ook de titel is, een soort slangtitel. Van ja, hou het woord hoog. Het gaat natuurlijk allemaal over de minderheidstalen. Ik ben zelf ook Friestalig en nou, ik denk dat is wel een mooi symbool. Ook als hij straks op de vrachtwagen komt en richting Baskeland gaat en weet ik het waar hij allemaal heen gaat. Dat hij dan op reis is en hij blijft eigenlijk op reis, want ja, het leven is één grote reis. Hij heeft allemaal pixels in zich, wat natuurlijk goed past in dit tijdsbeeld. Uiterst tegenover het realisme, dus het typeert mijn werk meestal wel, met hele rauwe stukken er weer in. Dus ik zoek die grenzen wel op, maar toch figuratief. Sober tegen fluorkleuren. Dus dat is mijn manier van werken, als het ware. Het houdt me gaande, weet je wel. Dat is mijn passie. Had die vrouw bij mij ooit een keer de wc, Saskia meidje, maar prima, ze mij del komen, ze mij met het adres wil vregen. Ik zuur even naar het carillon toe, want we hebben nog ongeveer 3 minuten te gaan, 2 minuten nog ongeveer. En ik wil even sneller, want iedereen is er wat klaar voor. Ik wil even wat gags proberen, ja? Dokkum, ben je er al klaar voor? Ja. Dat kennen wat loeder, ben je er klaar voor, Dokkum? Nou, de sfeer zit er hier wat dat betreft wel in. We rennen nog even een stukje daar in de Balkendriek, hè? Wat even zien. Oh man, je moet nog naar je plak, waar ga je nou zitten? Boord 1. Boord 1, oh, du hast hem. Dan mag ik gauw zitten gaan. Wij gaan beginnen. Geniet je van de Admiraliteitsdagen 2016. Jonne 2, daar gaan we. Veel plezier. Ondanks niet het geweldige weer, wil ik toch vragen om even de parapluutjes zo in de lucht te doen. I got a feeling, say, come on. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I got a feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight, let's live it up. I got my money, let's live it up. Go on and smash it, like oh my God. Jump off that sofa, just kick it. I know the real have a ball. Get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let go. Let's go way out in space, that I'm losing up the fill up my cup, muscle time. Look at it dancing, just pick it up. Let's beat the town, push it out of town. Let's burn the road, and then we do it again. Let's do it, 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 let's live it up. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Had the time of my life, and I never felt this way before. Say, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Oh, come on. Had the time of my life, and I never felt this way before. I never felt this way. I swear it's the truth, and I owe it all to you. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Come on. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Baby. I came up here in this
came here to get crazy. I was born to get wild. 'Cause that's my style. If you didn't know that, well, baby, then you know now. 'Cause I'm having a good time with you. I'm telling you. Had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear it's the truth, and I owe it all to you. I never felt this way. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Dirty baby. Dirty baby. All right, come on. If you love me like I love it, and you feel what I feel inside, if you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel me, say hell yeah. Say hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. This is love, this is love, this is love. Can't feel the love. Can't feel the love. Can't feel the love. This is love, this is love, this is love. Yeah. This is love for the beat, steal it in the street. Love for the melody, notes on the sheet. I set the dope, say the funky terminator. I created for you, rock it just so we can rock it later. The way the beat is rocking got me feeling. Cause the DJ got me walking on the ceiling. I gotta rock it, pull up, hold. Mine is just gold. Fill it up with love and then I watch it explode. Can't feel the love. Can't feel the love. Can't feel the love. This is love, this is love, this is love. Yeah. Come on. Yeah. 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 Can you feel love? Can you feel love? Can you feel love? All right. Bring the action. Here's in the club. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. In the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. So you boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. Sing it. Oh yeah. Like you want it. Come on. Oh yeah. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. Sing it. You fly now, rocking with Will I Am It. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. On the bottom we let it go. We going fast, we ain't going slow. No, no. Hear the beat, now let's hit the floor. Light it up and let's let it blow. So drink it up and then drink some more, more, more. Rocking out. If you know what we're talking about, turn it up and burn down the house. Turn it up, we're gonna turn it. Here we go, we're gonna shake the ground. Cause everywhere that we going. Bring the action. It's in the club. You can turn the shit up. You can turn the shit up. You can turn the shit up. We up in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. Come on. And scream and shout and let it out. Sing it. What we saying? I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. Sing it. Down, rockin' with Will.i.am. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Will.i.am. Alright, goedenavond, wij zijn binnen! Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar, muévete. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar, muévete. Sabrosito, para bailar. ¡Aprieta! ¡Vámonos! ¡Salsa! Una mexicana se puso a bailar. Una mantequilla, yo quiero probar. Quiero sevillana, yo quiero gozar. Bailo como goza, ya quiero volar. Oké, Dokkum, voor degene die een paraplu heeft, die paraplu's worden in de lucht. Are you ready? 1, 2. Para bailar. Para bailar, esa noche sí está buena para bailar. Para bailar, cha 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 cha. Para bailar, muévete pa' acá. Para bailar, cha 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 cha. Para bailar, rumba pa' gozar. Para bailar, aprieta. Dames en heren, we mogen bewegen met de heupen. Voor de tweede keer, voor de second time. Para bailar. Para bailar. Alright, thank you. Clap your hands, come on. Clap! Don't be so quick to walk away. I wanna rock your body, please stay. You don't have to pitch it, wanna play. Just let me rock you. Got time, but I don't mind.
your girls, and you grab a couple more, and they all can meet me in the middle of the floor. Say the air is thick, it's smelling right. So you pass to the left, exhale to the right. Don't be so quick to walk away. Come on and dance with me, girl. Wanna rock your body. Come on and dance with me. You don't have to. You wanna play, just dance with me. Come on and dance with me. Talk to me, boy. No disrespect, but I don't mean no harm. Talk to me, boy. I can't wait to have you in my arms. Talk to me, boy. Hurry up, it should take it too long. Talk to me, boy. Better have you naked by the end of this song. Clap your hands, come on. Clap. Are you ready? Clap. Can't stop the feeling. Yeah. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. All through my city, all through my home. We fly so high to ceiling when we're in our zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet, that hunger in my body when it drops. I can't take my eyes above it, moving so phenomenally. More like the way we rock it, so don't stop. Under the light, where everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move it, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Good, good creeping up on you, so just dance. All those things I shouldn't do when you dance. Ain't nobody leaving, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance. I can't stop the feeling. Ooh, something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control. We fly so high to ceiling when we're in our zone. Cause I got that sunshine in my pocket, feel that good soul in my feet, feel that hot blood in my body when it drops. I can't take my eyes above it, moving so phenomenally. I like the way we rock it. Stop. Under the light, where everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, yeah, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance. Good, good creeping up on you, so just dance. All those things I shouldn't do when you dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance. I can't stop the feeling. I can't stop the feeling. I can't stop the feeling. All right, here we go. I can't stop the. I can't stop the. I can't stop the. I can't stop the feeling. When you dance, dance, dance. Good, good creeping up on you, so just dance. All those things I shouldn't do when you dance, dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. I wanna see you move your body. Got this feeling in my body. Clap your hands, here we go. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. All right, thank you. All right. We take you back to the 90s. Come on. Show me, show me, show me, show me, show me. You've got
got to show me love. All right, everybody, put your hands up in the air. Come on. Let's go back to the 90s. Here we go. Look in my eyes, man. Give touches. Break it down. Stop. Hammer time. Yeah. Pure unemployment at the record's high. People coming, people going, people want to die. Now don't ask me because I don't know why, but it's like that, and that's the way it is. People in the world try to make ends meet. They try to ride the car, train, bus, or feet. I said you got to work hard if you want to compete, but it's like that, and that's the way it is. Check this out. From the MC Jam Master J. Here from the MC Jam Master J. Here from the MC Jam Master J. Here from the MC Jam Master J. Check this out. Come on. Let me hear you say damn. Don't go. Let me hear you say damn. Everybody say, and everybody say damn. Everybody say, let me hear you say damn. Now hear this. There's the Archers Brothers back in the room, ready to rock the world with a boom. And if you can stand the vibration, cause you're about to rock the entire nation. Alright? Here we go. Boom, boom, let me hear you say damn. I said a boom, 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 the motherfucker say damn. I said a boom, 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 let me hear you say damn. I said a boom, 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 the motherfucker say damn. Shake it till you break it, caress your body until you make it. Bend you over, grab your shoulder, step your penis inside my folder. Make you sweater, get you wetter, bump it faster to make it better. Lift the lines and lock the room, cause now it's time for you to hit that boom. Boom, let me hear you say damn. I said a boom, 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 the motherfucker say damn. I said a boom, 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 let me hear you say damn. I said a boom, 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 the motherfucker say damn. Back to the 90s. My love has got no money, he's got his strong beliefs. Can you dance, My love has got no power, he's got his strong beliefs. My love has got no fame, he's got his strong beliefs. My love has got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for.
night and everything he sees is just a blue. Like him, inside and outside. Blue is house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't got nobody to listen to. Oké, dan gaan we, Dokker. I'm blue, double dee da die, double dee da die, da dum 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 dee da die. Okay, dog, come on, put your hands up in the air. I'm blue, double dee da die, double dee da die, da dum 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 dee da die. Wow! Sing hallelujah! All right, come on. Alright, are you ready to sing? Come on, Docker! Sing it, hallelujah! Sing it, dance, hallelujah! Ever since I 1, 2, 3, the rhythm, the bass, come on. Party people, come on. Let the beat goes on, come on, come on. Happy people, singing people, party people, happy people, jamming to the party session. Oh Lord, yeah. Sing hallelujah! Sing it, hallelujah! Sing it, dance, hallelujah! Sing it, hallelujah! Sing it, dance, hallelujah! Sing hallelujah! Sing hallelujah! Sing hallelujah! Sing hallelujah! Sing All right. We blijven een klein beetje in de jaren 90. Handen gaan zo. Come on. Ja la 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 la, it's the motherfucking D-O-double-G. La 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 la, you know I'm mobbing with the D-R-E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back, boy. You sucker. Don't put your hands up in the air. Let me see your hands. Hey. Yo, they wanna know who's that girl? La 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 la. Who's that girl? That's what I'm talking about. La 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 la. Who's that girl? That's my name. La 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 la. Who's that girl? La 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 la. Where my words spell, look into my eyes, take on what you can't tell. Me, I keep it sexy, that is so I can't fail. Keep it gangster for the cowards, so I give them hell. Call me misfit, misfit, a gangster dress. Restless now, cause I make a gang of gas. Like Glenn, still street with a do-rag. Slang, spit, get, change, speed, how they do that? Come on! Who's that girl? That's my name, yo! La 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 la. Come on, come on! Who's that girl? Alright, let's go! E, Who's that girl? come on, come on! Who's that girl? Alright, Docker, you ready for this? Bass roll! Put your hands up. You're gonna put your dollar bills.
Be quiet, baby. Black man's cook, see the leaves going on. Come on. I never knew there was a love like this before. Oh, the good looking ladies say, yo. Never heard someone show me love like this before. Engine number 9 on the New York Transit line. If my train goes off the track, I pick it up, pick it up, pick it up. Let's go. Who's fucking that? Who's fucking that? Who's fucking that? Oh, oh. Who's fucking that? Who's fucking that? Who's fucking that? Oh, oh. Stop playing. Keep me moving. Stop playing. Keep me moving. Stop playing. Keep me moving. Hey, oh, hey, oh. Come on, come on. Everybody jump, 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 jump. Everybody jump, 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 jump. Let me clear my throat. Oh, Say what? Have mercy, babe. I hope you don't mind. I said, let me clear my throat. I hope you don't mind. Let me clear my throat. and it goes like this. All right, Dockham, if you're having a good time tonight, make some noise. Here we go. Come on, put your hands up. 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 Let me clear my throat. Let me clear my throat. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me. No Cadillac, no perm, she can't see that I'm a motherfucking PIMP. Come on! I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me. No Cadillac, no perm, she can't see that I'm a motherfucking PIMP. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me. No Cadillac, no perm, she can't see that I'm a motherfucking PIMP. I don't know what you heard about me, but if it ain't got $1 out of me, no Cadillac, no perm, she can't see. Bitch full of hat, bitch bad. Bitch full of hat, bitch bad. Bitch full of hat, bitch bad. Oké, Dokkum, dit was de eerste set van Beethoven. We komen straks weer terug. Maar we gaan eerst naar de DJ. Stef de Campo! Thank you! All right. Give me a big hand. Stef de Campo. Goedenavond, Dokkum! Wat zijn die handjes?
just don't feel right. I make it feel much better at seems I can't deny. Some days just don't feel right. I think I feel much better at night. Seems I can't deny. Some days just don't feel right. I think I feel much better at night. Seems I can't deny. Some days just pass me by. You know I feel much better at my true colors. I was cold to the fire, but you never let the burning stop. The fear in your eyes from falling deeper, wear your disguise to cover up. Roll of the dice, put us together. We're together now, we're together now, Oké, dat ook. Nog één keer, al die handjes in de lucht. my true colors. I was cold to the fire, but you never let the burning stop. The fear in your eyes from falling deeper, wear your disguise to cover up. Roll of the dice, put us together. We're together now, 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 we're together
Trying to make some records, you trying to pay dues, trying to take some breakfast, and load the rock bird check off the checklist. Now I sit here and I get rejected. Trying to make bills, trying to make some records, you trying to pay dues, trying to take some breakfast, and load the rock bird check off the checklist. Oké, mijn naam is Stefan Kampoot. Zometeen Jeroen van der Bal. Dit is mijn plaatje. Off the checklist. Oké, kom zo meteen weer even terug. Maar mag ik even een daverend applaus hier voor de enige echte Jeroen van der Boom! Ik zeg goedenavond!
mensen, doe die handen omhoog. We gaan er één grote gezellige bende van maken. Spring maar mee. Kom op. Zeg ik nee, zeg jij ja. En wil ik gaan slapen, wil jij hier eens graag. En oh, zeg ik stop, ga je toch nog even door. En ik krijg even op. Oh. Stroomt het bier uit de kraan, wil jij naar huis? Zeg ik laten we gaan, geef jij niet thuis. Het kan me niet schelen, want ik heb je dan nooit anders gekend en zo. Zal ik jou het liefste houden, je bent zo. Met jou verveel ik me geen moment in op. Dan bedoel je geen moeite, je bent zo. Ik raak gewoon nooit aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. Lieve vrienden, doe je handen boven je hoofd. Ook als je op de bootje staat. Kom op. Zal ik jou ooit begrijpen? Ik zou het niet willen, ik hou van je grillen. Jij maakt dat ik nooit een dag niet heb geleefd. Hey, dus ras me maar weer, ook al doet het soms zeer. Yeah, het is wit in de mode, draag jij zwart. Weet het zeker, dan nog voel jij je hart. Iedereen zou zich schamen, maar ik heb je dan nooit anders gekend en zo. Zou ik jou het liefste houden, je bent zo. Met jou verveel ik me geen moment hierop. Maar dan bedoel je geen moeite, je bent zo. Ik raak gewoon nooit aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen. Lieve mensen, doe achterin die handen boven je hoofd, allemaal. Laat je handen zien, kom. Heel goed. Handjes boven je hoofd en laat je even horen. 3, 2, 1. Zie hey. Zie oh. Zie na na na. En ik wil je echt niet anders. Zie hey, hey. Zie oh. Alright. Want ook al wil je weer tijd voor jou alleen. Toch voel ik me met jou zo samen één. Want ik weet dat je van me houdt. Zou ik jou het liefste houden, jij bent zo. Met jou verveel ik me geen momenten nog. Nee, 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 want jij bent zo. Ik raak gewoon nooit aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. Yeah, samen met jou. Wil ik verder leven samen met jou. Yeah, oh, oh, oh. Wil ik verder leven samen met jou. Yeah, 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 yeah. Wil ik verder leven samen met jou. Zo! Lieve vrienden, wat ongelooflijk leuk om hier vanavond te zijn. Wat lekker om met elkaar heerlijk in de regen te staan. Ik blijf solidair met de mensen die geen paraplu hebben. Ook ik heb er geen één. Al moeten we zeiknat worden vanavond. We gaan er enorm van genieten. Wat maakt ons het allemaal uit? Doe eens 1 vinger omhoog als je wil. Allemaal. Heel goed dit. Achterin ook. Dit is 1 wereld. En als ik zing 1 wereld, doen we 1 vinger omhoog. Here we 3, 2, 1. Come on! Yeah! Alright. So. Laat je eens horen, dokken. Want er is maar... Ik hoor je niet. Zo. Super. Weet jij wat je ogen zien? Weet je zeker dat je goed kijkt? Hey jij, sta je open voor hoe het is en niet hoe het lijkt. De maan die zijn licht met de aarde deelt en de wind die je van je streelt. We houden ons zo verbonden. Je zegt, maar je ademt dezelfde lucht als wij allemaal. En nou die vingers zelf, kom maar, er is maar
Wat je ontvangt, is dat wat je geeft. De zon die de kou van je huid verjaagt en de tijd die de pijn vervaagt, we zullen ze moeten delen. Alright. Je zucht, maar je ademt dezelfde lucht als wij allemaal. En nou die vingers zo, kom maar, er is maar. Ik hoor je niet. Zingen. En die hebben het alleen, er is maar één. Want er is maar, want er is maar. Dus jij en ik, we zijn één. Zo. Dus hou je ogen open en hou van iedereen. Want jij en alle mensen. Lieve mensen, doe je handen boven je hoofd. Allemaal, achterin ook, ik zie je. Handjes hoog. Kom maar. Als je op een bootje staat ook. Kan er niet één bootje deze kant op komen, dat ik een beetje mee kan varen? Want er is maar één wereld, zingen. Want er is. En die hebben het alleen, er is maar één. Want er is maar. Want er is maar één wereld. Zo. Ja, deze wereld. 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 Oh, zo. Dankjewel. Wauw. Ik zou het zo vet vinden om met elkaar gewoon een beetje te improviseren. Als ik nou zeg nederpop, waar denk je dan aan? Te gek, de dijk. Oké, onthoud, de dijk. Wat hier? Wat? Wie? Ja, ook van Dikhout, ook te gek. Aan deze kant, de dijk van Dikhout tot er weer. Doe maar. Oké. Ik ga het allemaal proberen. Maar niet eerder dat jullie keihard mee gaan zingen. Ik hoop dat de piano het houdt, want we regenen een beetje in. Het wordt een beetje nattig. Maar als dat het enige is vanavond, dan zal het allemaal wel meevallen. Kom bij me zitten. Het kan veel harder, mensen. We gaan het gewoon proberen. We doen gewoon een beetje de beste liedjes uit Dokkum. Deze zijn dus van Dikhout, de dijk hoorde ik. Ik heb van alles gehoord. Veo heeft... Nee, dat kan... Suzanne? Suzanne? Nee. Oké, ik probeer alles er doorheen te gooien. Komt-ie. Kom bij me zitten. Sla je arm om me heen en hou me. Al die gezichten, bekend maar beleefd, alsof ik een vreemde was. En nou jullie, de hele kade, zing maar mee. Maar van toont het leven ze. Wauw. Haha, komt-ie. En het is... Ja, en het is zo stil in mij. Ik heb nergens. En het is zo stil in mij. Ik heb nergens woorden voor. Het is zo stil in mij. En nou jullie, de hele kade, zing maar. Gezond. Nog één keertje. Zo. Dat kan veel harder, zing me mee. Zo. Doe je handen eens boven je hoofd, allemaal. Klap eens mee. Iedereen is van de wereld en de wereld is van... Oké, dat kan veel harder, mensen. Kom maar. 3, 2, 1. Iedereen is van de wereld
We gaan een beetje de ode aan de nederpop brengen vanavond. Zing mee. Here we go. Dit is voor de midwits die je her en der alleen ziet staan. Yeah. Die onder straatlantaarns leven en drinken bij de volle maan. Zo. En dit is voor degene die je overal herkent. En deze is voor jou en mij, want dit hier vanavond is ons moment. En nou die hele hut, 3, 2, 1. En ik heb een glas op jouw gezondheid, want je staat niet alleen. Maar die ene wereld is van mij, want iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Zingen, kom op. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Yeah. Want iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. En nou je handen boven je hoofd. Van iedereen. Kom on. Zo. Van iedereen. Lieve mensen, kennen we deze nog? Zo. Elke morgen, zing elke middag, kom maar. Elke middag, yeah. Elke avond, zing iedere dag. 3, 2. Stel dat ik er wel en jij er niet was, kom maar. En jij er niet was. Dan is er morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En aan jullie, met die hele zaal, kom maar. En ik kan het niet, nee. Ik kan het niet alleen. Hey. Want ik kan het niet. Ik kan het niet alleen, nee. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Ik heb het geprobeerd. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. En alles gaat verkeerd, ik ben zo. Ik kan het niet alleen. Lieve mensen, doe je hand eens hoog. Met je paraplu erbij. Kom maar, paraplu is ook omhoog. Deze zingen we met de kade, met de bootjes, met iedereen met elkaar. Kom maar. Ik weet niet wat jou zover heeft gebracht. Als ik jou zie, s'avonds bij het park. De auto ligt te bescheiden je lichaam. Zonder woorden, zonder herinnering. Hey, ik neem aan dat je nooit de liefde hebt gehad. Nou ja, ook niet toen dat zo belangrijk voor je was. De woorden die bij jou horen zijn goedkoper dan ik dacht. En nou jullie mensen, in 1 seconde ging het regenen vannacht. Jullie, zing! 1 seconde en reis snel door die wereld uit. Ga die wereld uit. 1 seconde en reis snel door in ons paradijs. En aan jullie, en vraag niet naar de weg, want iedereen is de weg kwijt. Go! Luister goed, deze zingen we mee. Als kind had ik een vriend waarmee ik alles deed. En aan jullie, als hij begon te vechten. En als ik in het water sprong, ook hij hem achteraan. En aan jullie, zingen mee, kom maar. Wat een mooiere vriendschap, zing eens. Nee, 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 nee. Totdat hij verhuisde naar een andere stad. Ik heb, als het goed is, nog een kaart van hem gehad. En aan jullie mensen, we gaan zwaaien van links naar rechts. Die hele, kom maar, jullie go. 1 keer trek je de conclusie. Nou, Dokkum, laat je horen. Yeah, vriendschap is een droom. Een pakketje schoot met een dun laagje chroom.
yeah. Eén keer, kom maar. Eén keer trekken de conclusie. Vriendschap is een illusie, yeah. Vriendschap is een droom, een pakketje sloot, met een verrekte laagje groot, yeah. Go! Met een dun laagje groot. Jongens, klap eens mee. Dit gaat over de zomer. Dit gaat over vlinders. En deze spring ik speciaal voor dit vak hier. Kom maar. De nacht is nog maar net begonnen. Of je wandelt door mijn hoofd. Ik sluit mijn ogen, maar ik zie je overal. En die paraplu is. Ik weet niet of het is verzonnen. Maar het lijkt zo levensecht. Door de vlammen van een niet te doven vuur. Hey! Wat ik ook doe, ik voel je bij me. En dat gaat nooit voorbij. Zingen, want er vliegen levensgrote vlinders door mijn leven. Ondanks de kou, ondanks de kou. Het is net of zij aan mij hun vleugels kunnen geven. Want ik zweef door de dag. Ik kom los van de grond dankzij jou. Doe je handen eens boven je hoofd en klap eens mee. Daar word je warm van. En het ziet er leuk uit. De nacht is nog maar net begonnen. Of je wandelt door mijn hoofd. Ik sluit mijn ogen, maar ik zie je overal. Hey! Ik ben niet dom of onbezonnen. Ik heb alleen een blind geloof. Dat ik jou ooit in mijn armen vinden zal. Maar wat ik ook doe, hè. Wat ik ook doe. Ik voel je bij me. Hey! En dat gaat nooit voorbij. We gaan zwaaien, kom maar. Want er vliegen levensgrote vlinders door mijn leven. Ondanks de kou, ondanks de kou. Het is net of zij aan mij hun vleugels kunnen geven. Want ik zweef door de dag. Ik kom los van de grond dankzij jou. Yeah! Want ik word wakker van jouw handen, ook al lig ik hier alleen. Ik vlieg langzaam door het licht, yeah, yeah. Want ik stijg op om niet te landen, met je armen om me heen. En nu wil ik alleen de meisjes horen zingen, alleen de meisjes, gaan we zingen. Want er vliegen levens. Oh, wat mooi zeg. Hey! Ondanks de kou, het is net hoor. Yeah, yeah, yeah. Ik zweef door de nacht, want ik kom los van de grond. Want er vliegen levensgrote vlinders door mijn leven. Ondanks de kou, ondanks de kou. Het is net of zij aan mij hun vleugels kunnen geven. Want ik zweef door de dag. Ik kom los van de grond, dankzij jou. Waar was die meneer die net tijdens een nederpop met die zei dat ik André Hazes moest zingen? Daar is die. Even, sorry, ik ga het even vertalen voor de mensen die daar staan. En welk liedje moest dat zijn dan? Wat zeg je? Bloed, zweet en tranen. En deze kant wil dat ook. Oh, wat wil deze kant dan? Mag ik dan bij jou? Die ga ik straks doen. Oké, ik heb een dilemma. Of mag ik dan bij jou bloed, zweet en tranen eerst? Welk eerst? Bloed, zweet en tranen? Oké. Mag ik dan bij jou? Ja, maar dat doe ik daarna. Nu. Als je het zo zegt. Wat zeg je? Wat zeg je? Nee, ik ga het zo zingen. Nee, daarna. Want anders ik kan daarna niet meer naar voren. Oké, voor deze kant. Een klein biertje omhoog. Maar dan moet je wel meezingen. In maart staan we weer 5 dagen in Amsterdam, de Ziggo Dome. En dan zingen we een ode aan Hazes. Luister goed, kom maar. 3, 2.
Ik heb het goed gedaan. Jullie? En aan deze kant. Als ik terugkijk in de tijd, heel mooi, dank toppers wel. Een lach met tranen, zo voel ik mij vandaag. Geproefd van een leven, zoveel vrienden ongekend. Laat je maar horen. Met bloed, zweet en tranen. Yeah. Zij kropt hier nu nog maar niet op. Hey. Want ik zei met bloed, jullie. Zweet en tranen. Zijn vrienden, dag vrienden. De koek is ook, yeah. Hey. Ik heb geluk gekend, maar weet je, ook wel wat verdriet gekend. En hoe vaak stootte ik mijn grote kop. En weet je wat het is? Maar toch, ik ben tevreden met alles wat ik heb, hey. Want als je roem voorbij is, moet je kijken wie je nog kent. Tot dan, met bloed en tranen. Hey. Zij kropt hier nu maar op. Ik zei met bloed, met zweet en tranen. Zijn vrienden, dag vrienden. De koek is op, hey! Ik zie deze kant goed, ik zie deze kant goed. Maar hoe is het aan de overkant? Hebben jullie een lampje bij je of zo? Maak eens een lampje, want dan gaan jullie nu zingen. Maar toch, ik ben tevreden. Als je roemt, moet je kijken wie je nog bent. En aan jullie, zing maar mee. Met bloed, met zweet en tranen. Zij kropt hier nu nog maar niet op. Nee, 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 nee. Ik zei met bloed, zweet en tranen. Hey. Zijn vrienden, dag vrienden. De koek is op. Zweet en tranen, yeah. Zij kropt hier nu maar op. Ik zei met bloed, met zweet en tranen. Zijn vrienden, dag vrienden, de koek is op. Met bloed, zweet en tranen. Met bloed, zweet en tranen. Zij kropt hier nu maar op, oh yeah, yeah, yeah. Hey. Want ik zei met bloed, jullie. Zijn vrienden, dag vrienden, de koek is op. Met bloed, zweet en tranen. Applaus voor jullie in de overkant. Als die boot nou iets naar achter vaart. Als die boot nou iets deze kant op komt, kan ik opstappen. Oh, dit is ook mooi, zeg. Dit is mooi. Wauw. Het volgende liedje, het gaat over vreemdgaan. Niet dat ik daar heel veel van weet. Maar hey, dat is handig om te weten, zeg. Voor de mensen die zich afvragen, wie is die man daar in het natte pak? Dat ben ik. Dit is betekenis. Doe je handen omhoog. We gaan van links naar rechts. Yeah! En daarna ga ik voor jou, mag ik dan bij jou spelen, beloofd. Yeah! Ik word weer even wakker van het ochtendlicht. En zie je negatief van jouw gezicht. De afgelopen nacht heeft heel wat aangericht.
Want mijn ogen gaan niet dicht meer. Alles wat je deed, dat herbeleef ik weer. In geur en kleur, want ik verlang naar zoveel meer. En als ik aan je denk, dan doet mijn hart zozeer. En gaat het tekeer. Als een kus op mijn mond verraadt dat jij me bent verlaat, klinkt een schreeuw in mijn hart omdat ik dit zo haat. Zeg in hemelsnaam dat dit geen einde is. Nee, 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 nee. Tegen beter weten in, overal tegenin, volg ik weerloos mijn hart, maar wil ik even mee. Veel te snel, veel te veel voor betekenis. Veel te snel voor jou. Hey! Kom maar met de zwoele nacht weer aan je zij. Kom deze keer iets dichterbij. Hey! Dichterbij wanneer ik weer eens met je vrij. Kom altijd bij mij. Ja! Als een kus op mijn mond verraadt dat jij me bent verlaat, klinkt een schreeuw in mijn hart omdat ik dit zo haat. Zeg in hemelsnaam dat dit geen einde is. Nee, nee, nee. Tegen beter weten in, overal tegenin, volg ik weerloos mijn hart, maar wil ik even meer. Lieve mensen, ik wil een grote Facebook-foto maken met allemaal jullie erop. Doe je hand eens hoog. Doe je handen hoog. We gaan van links naar rechts. We gaan van links naar rechts. Kom maar, here we go. Van links. Maak hem, ja. Want ik wil niet dat je gaat, nee. Wow, yeah. Yeah. Hoe is het hier? Hoe is het op deze boot? Een kus op mijn mond verraadt dat jij mijn bed verlaat. En zonder woorden in de nacht verdwijnt in mij laat. Jullie van links en rechts, kom maar. Als een kus op mijn mond verraadt dat jij mijn bed verlaat, klinkt een schreeuw in mijn hart omdat ik dit zo haat. Zeg in hemelsnaam dat dit geen einde is. Nee, yeah, yeah, yeah. Tegen beter weten in, overal tegenin, volg ik weerloos mijn hart, maar wil ik even mee. Veel te snel, veel te veel voor betekenis. La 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 la, ja la la la, yo. Veel te snel. Lieve mensen, geef ze een geweldig applaus, onze eerste rij van vanavond. Yeah. Kijk even. Ik kan natuurlijk nu niet weglopen om jou een enorme, zonder jou een enorme kus te geven. Kom eens hier. Blijf hier liggen, jongens, blijf hier liggen. Ik ga voor jullie een liedje aan de piano spelen, ook voor hun. En het zou fantastisch zijn, ik kom zo nog even bij jullie. Het zou fantastisch zijn als iedereen nu op deze kade zijn lampje pakt, zijn telefoon pakt en mij belooft dat deze versie van Mag ik dan bij jou over de versie van de arena heen gaat. En dat kunnen jullie voor zorgen door allemaal een lampje aan te steken, de boot hier voor te laten liggen, een lampje aan te doen en met mij samen het volgende nummer te zingen. Laat je lampjes maar zien. Allemaal, we beginnen niet eerder. Meer lampjes. Meer lampjes, dan maken wij het wat donkerder hier. Dit is mooi, jongens. En nu gaan we zingen, zo hard we kunnen. Luister goed. Als de oorlog komt en als ik dan wil schuilen, zing eens. Als er een clubje komt waar ik niet bij wil horen. En als er een regel komt waar ik niet aan voldoen kan, zing eens.
dat mag je zeker. En als ik iets moet zijn, wat ik nooit geweest ben. Nou, daar gaan we. Mag ik dan bij jou schuilen, als het nergens anders kan? En als ik moet schuilen, kan dat in donker dan. Want als ik bij jou mag jij altijd bij mij. En dan? En kom wanneer je wil. Ik hou een kamer voor je vrij. Oké, zing maar mee. Dan laat je lampje zien, mensen. Kom maar. Als de onweer komt en als ik dan bang ben, zing eens! Dat mag je zeker. En als de avond valt en het is mij hier veel te donker, mag ik dan bij jou? Ja. En als de lente komt en als ik dan stiekem verliefd ben, hey, mag ik dan bij jou? En als de liefde komt en ik weet het zeker, mag ik dan bij jou? Donker! Mag ik dan bij jou schuilen, als het nergens anders kan? En aan jullie! En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan. Want als ik bij jou mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wil en kom wanneer je wilt. Ik hou een kamer voor je vrij. Oké, luister. Lieve mensen, laat je horen uit je tenen. Zing eens. En mag ik dan, als het nergens anders kan? En aan jullie. En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan. Want als ik bij jou mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wil, hè. En kom wanneer je wil. Ik hou een kamer voor je vrij. De boot mag nog niet gaan varen. Want weet je, hey, mag ik nog even bij jou? Ik hoop dat jullie, als ik hier in het theater sta in Leeuwarden, voor hier in de buurt, ik hoop dat je komt kijken, want ik heb namelijk een onvergetelijke avond gehad hier in de regen. Ik zal dat niet snel vergeten, mensen. Dankjewel! Plezier met Beethoven. Dankjewel. Mag een waanzinnig applaus voor Jeroen van der Bouw. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, babe, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer. Oké, lieve gasten uit Dokkum, we doen net of het hartje zomer is. Raise your hands up in the air. Here we go, here we go. Come on, put your hands up. 1, 2, 3. Come on. I got this feeling.
En we gaan klappen. En voor degene die paraplu in de hand even omhoog, dat ding. Let's dance. Come on. No time for romance. Let's dance. No time for romance. You got me intoxicated. No time for romance. Let's dance. No time for romance. Springen. You got me intoxicated. You got me intoxicated. You got me intoxicated. You got me intoxicated. Mr. Trumpet, are you ready? Come on, Rick. Lights on, come on. The bass and the pills make the speakers go through all. Hard and deep from against the freaks are through the floor. The bass and the pills make the speakers go through all. Hard and deep from against the freaks are through the floor. Tell me, where the freaks say? Tell me, where the freaks say? Freaks say, freaks say, freaks say, freaks say, freaks say, freaks say. Tell me where the freaks are. Hey, Joe. This house party is crazy. My crew is hella way back. Don't flip the cotton and sail it up and then slide out with your lady. No, it's about somebody. My style is technotronic. Got grips and models who spin the bottle. Girl, I'm just getting started. Get up, get up, get up. Pump the volume and feel the pain. Get up, get up, get up. So turn me on and let me do my best. Get up, get up, get up. We're in the house, so we're here to stay. Get up, get up, get up, get up, get up. Motherfucking animals. Yeah, baby, here I am. Why does it feel so good? So good to be back. 1, 2, 3, go! Why does it feel so All right. Are you ready for Mr. Eddie himself? Yes, so we come out and put together the good vibes in the order. Feeling high. Everyone up in the club is now with this one. Oké, Dokker. Even die handjes in de lucht. We gaan van links naar rechts. Come on. Hey. Hey. Paraplu's. Rocking it out. All night long now. You better get on the dance floor now. Get in the rhythm now. We gaan springen.
Dankjewel, Dokkum. Kom op, Rick. Yes. Ooh, yeah, oh yeah. Ow. Sexy als ik dans. Come on. Yeah. Oeh, weet je wat het is? Ik heb geen goede moves, maar zie je niet dat ik precies weet wat ik doe en ze kan het niet laten. Ze kan het niet laten. Ah yeah. Weet je wat het is? Zij komt naar me toe. Ze vraagt me, ga je lekker? Wat ben je nou aan het doen? En ze kan het niet laten. Ze kan het niet laten. Ik zeg, weet je wat het is, baby? Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 eh. Ik voel me sexy als ik dans. Eh, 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 eh. Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 oh. Sexy als ik dans. Eh, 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 eh. Oeh, weet je wat het is? Ik heb ze al gehoord. Al die goede tips. Maar ze werken nooit en toch gaan ze het niet laten. Ze kan het niet laten. Ah ja. Ergens in haar blik zie ik dat er iets veranderd is. En ik geloof mijn ogen niet. Ze kan het niet laten. Ze springt op de tafel. Daar gaat ze. En daar gaat ze. Nee, ze kan het niet laten. Ze springt op de tafel. Daar gaat ze. Ik zeg, weet je wat het is, baby? Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 oh. Ik voel me sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik. Ik voel me sexy als ik dans. Oké, Dokkum. Even alle handen bovenop. Here we go. Als ik dans, steek ik mijn hand op. Ga mijn voeten zomaar de verkeerde kant op. Als jij danst, gooi jij je haar los. Swingen je heupen zo lekker dat het een gevaar wordt. Als ik dans, steek ik mijn hand op. Ga mijn voeten zomaar de verkeerde kant op. Als jij danst, gooi jij je haar los. Swingen je heupen zo lekker dat het een gevaar wordt. Ik zeg, weet je wat het is? Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 oh. Ik voel me sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik. Ik voel me sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik dans. Ja, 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 ja. Yeah. Ik voel me sexy als ik dans. Ah ja, sexy als ik dans. Ik voel me sexy als ik dans. Mag je maar zinnig applaus voor jullie zelf? Up with it, girl. Rock with it, girl. Stay with me, girl. Beat a bam bam. Rock with me, girl. Stay with me, girl. Stay with me. Beat a bam bam. Come on, turn the radio on. It's Friday night and it won't be long. Gonna do my hair, put my makeup on. It's Friday night and it won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need, but I ain't got cash, I ain't got cash. I got you, baby. Just you Baby, and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. I love Jim Trey. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I love Jim Trey. I don't need a love. You want more than diamonds, more than gold. As long as I can feel good. Check with me, get into control. I don't need a love. You want more than diamonds, more than gold. As long as I keep dancing. Rock with me, get out of control. Come
floor, hit the dance floor. I got all I need, but I ain't got cash. I ain't got cash. I got you, baby. Just you and Baby, me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You are more than diamonds, more than gold. As long as I can dance. Check the beat, get out of control. I don't need no money. You are more than diamonds, more than gold. As long as I can dance. Check the beat, got to love ya, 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 got to love ya. Girl, me no steal like they wanna report you down. Me ready leave you when a fireman off the ground. None of them feel a fireman king a crown. Only thinking about themselves alone. Listen me king, now baby telling me how me sound. I know what I'm looking for, now we'll lose around me alone. I make you start team on me ground. Cause me and her are strong just like a stone girl. Girl. Let me love you, oh, oh, oh. If I love me right back. Hey, the kind of love that keep me coming back. Hey, if I love me right back. Hey, don't ever leave me, girl, and do me that means what you stay. Don't walk away. Give me another chance to ride the light way. March your feeling, I'm pushing out. You might love me, just can do it out. Who am I without you by my side? Every little piece of my heart broken in the dark, wishing I could hold you now. You were there for me, and I was not there for you. I was too blind, couldn't see what you done for me. Now I don't know what to do. Yeah. La-di-da-di-dum-dum. I'll be right here with you. Yeah. La-di-da-di-dum-dum, la-di-da-di-dum. Can you hear me? I need your love, I need your love, I need your love, la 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 la. I need your love, I need your love, I need your I need your love, I need your love, I need your love, la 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 la. Let me love you, oh oh oh. Put your hands up in the air. Oh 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 oh. Sing it. Come on. Okay, don't come in my singer. Let me love you, oh, oh. All right. We go back to the 90s. Zijn er nog gabbers in de house? Come on. We go back in time. Yes. Sun turn purple, you can make the sea and turtle, but you know you can never make me love you more. Come on. You can turn wine into water, the seven seas to laughter, but you know you can never make me love you more. Put your hands in the air, come on. Let the stars fall down, let the leaves fall down, 'cause you know you can never make me love
Let me know if you can take over some order. Let me know if you can take over some order. Let me know if you can take over. Let me know if you can take over. Let me know if you can take over some order. Klokken! Zijn jullie er klaar voor? Come on! Come on! Oké jongens! We gaan los! Come on! Oké, dankjewel. Kom on, Rick. Hey! We go back in time. We gaan springen. 1, 2, 3. Load up your guns, bring your friends.
Lieve mensen in Dokkum, hoe is het? Laat je hand even zien als je er zin in hebt. Oh, dit gaat ver door. Het ziet er echt zo prachtig uit. Dokkum, dat hebben jullie goed voor elkaar. Wij wensen jullie een hele mooie avond. Nu. Het is allemaal nu, mensen. Morgen niet meer. Alleen maar nu. Come on. A natural high living inside of me. When you came along, you gave me something. A natural high living inside of me. When you came along, you gave me everything. Wish to walk through that door. Oh, welcome back. A million smiles of light. Yeah, I'm homesick for a place I never been before. Yeah, I'm homesick for a place I've never been before. Prodigy of memory lane, my deja vu, glitch in the brain, decode my mind. Oh, my open heart. Yeah, I'm homesick for a place I've never been before. Yeah, I'm homesick for a place I've never been before. I'm in no man's land, worlds away. You show me where, and I'll be ready to go. Picture the day I leave, picture no more. I say today I'm on my way, on my way. I'm homesick for a place I've never been before. Yeah, I'm homesick for a place
Die heet de Seesaw. En over 2 weken zijn we heel blij om die EP met jullie te gaan delen. Er staan 4 nieuwe liedjes op. We gaan ze alle 4 voor jullie spelen. Dit was de eerste. Misschien kennen jullie dit liedje. These days we live in feel broken. Will we
die regen. Ik bedoel, waarschijnlijk zien mensen die achter mensen met een paraplu staan, die zien niet zoveel. En die mensen kunnen wij ook niet zien, maar kunnen we die wel even op hun allerhardst horen? En alle mensen die we wel zien hier voor aan de kade en op die boot hier, het is een geweldig uitzicht. Maar laten jullie jezelf ook even horen voor ons, kom maar. Want het is een uniek plaatje dit hoor. Ik moet de hele tijd denken aan Te Land de Zee in de Lucht en dat we dan dadelijk... met z'n zessen dan zo fietsen hem erin, weet je wel. Maar laten we eerst gaan zingen, want het is it's singing in the rain time. En ik doe hem voor met Mars. Wij doen hem voor en dan geven we hem aan jullie. En volgens mij ga jij het hard zingen van allemaal. Kijk uit dat je niet het water in pleurt, hè. Ja, eigenlijk zou je een microfoon moeten geven, hè, die vent. Probeer gewoon op je allerhardste zingen. Het is simpel, het is heel simpel. Wij doen het voor. En dan is hij voor jullie. Komt-ie. Heb je? Friesland! Het maakt niet uit of je jong of oud bent. Of je man of vrouw bent. Of je blank of donker of whatever bent. Vanavond zijn we hier samen. Met z'n allen op deze mooie kade in dit kleine mini-rammertje. Het ziet er waanzinnig uit. En let's keep on singing. En let's keep on dancing. Vooral jij. Als je gewoon doet wat hij doet. Dan wordt het een onvergetelijke avond, denk ik. Donker, here we go. Let's all, here we go. En we gaan erbij dansen, komt-ie. 1, 2, everybody. 'Dankjewel. Dan mag het wel regenen, maar hebben jullie het ook warm?
was ook een nieuwe. One More Kiss heette die. En misschien hebben jullie dit liedje al gehoord. Hij is nu een weekje uit. En we zijn hartstikke blij om dit met jullie weer te gaan delen. Het liedje heet Fired Up. Zo ook onze EP. En je krijgt hem nu met z'n allen voor je raap, schatjes.
Dankjewel.
a separate song. All together, but we're so alone. Staring out through a wall of glass. Look away, 'cause it's gonna crash and all. My heart is open. Whoa, the times are changing forever. Forever. I could wait till the day I die for something real that I can't deny. I'm gonna give myself a fighting chance and find somebody who understands. Whoa, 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 whoa. Dit blijft maf toch, hè? Normaal staan wij op een podium en dan kunnen we het zweet kunnen we bijna ruiken en proeven vanaf hier. But that's out of the question now. Dus ik moet jullie eigenlijk heel lief gaan vragen of jullie straks met z'n allen zo hard mogelijk gaan op die kade daar. Want die kan jullie niet bereiken, maar wel met de muziek. Dus laat de muziek het woord doen. Alright. Zijn jullie klaar om met je plaat te gaan, Friesland? Come on, dance with me now, dance, say it. Dance with me. Come on, dance with me, brother. Hey, dance with me. You gotta dance with me, honey. You gotta dance with me, honey. 1, 2, mensen op de kamer, kom in beweging. Here we go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Fantastisch Dokkum. Dat het echt nog steeds met pijpenstelen uit de blote hemel mag komen en jullie gewoon blijven staan. Applausje voor dat, dank jullie wel, te gek, fantastisch. You gotta hold on, you gotta hold on. On a day like this, the feelings are so strong. Blinded by the dream, it's hard for us to see. Will we count the cost of always wanting more? Never satisfied with what we had before. Don't let it bring you down. There's no need to hide from feelings inside. You've got to hold on. And if you're on your own and the walls are closing, remember the love you've got to hold on. Deep inside ourselves, we always knew the truth. That if we'd learn to give, we could learn to live. This could be our fate, creating something new. Just give up on the past and all that you knew. Don't let it bring you down. There's no need to hide from feelings inside. You've got to hold on. And if you're on your own and the walls are closing, remember the love you've got to hold on. You've got to hold. Everybody needs someone. Gotta be a place we belong. Everybody needs something. All we need is to believe. Everybody needs something. Gotta be a place we belong. Everybody needs someone. All we need is to believe. Don't let it bring you down. There's no need to hide from feelings inside. You've got to hold on. Don't let it bring you down. There's no need to hide from feelings inside. You gotta hold on. And if you're on your own, don't let it bring you down. It is something for holding on, leading on from now. And if you're on your own, don't let it bring you down. Everybody needs Dank jullie wel, lieverds. Dank jullie wel, wij waren direct. Is het nou droog of regent het? Want... Nee, het plens nog.
Thanks nog. Raad niet meer op. Maar wij ook niet, want we hebben nog één liedje. We hebben nog één liedje, dames en heren. Fantastisch dat we hier mochten spelen en ik hoop tot snel. Welkom tot snel. We waren direct uit Den Haag en het was 2,5 uur in het warme busje meer dan waard. Jullie waren fantastisch. Met paraplu, zonder paraplu, maakt niet uit, in de kade, op de boot. Niemand is nog het water ingesprongen, hè? Wordt wat tijd. Dank jullie wel, zie je later. Heb nog een mooie avond. Dit is het laatste liedje.
taking me taking me Louis Armstrong. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white.
hoofd naar Johan wat Kelly geweest. Ja, en Louis Armstrong, what a wonderful world. Hoe oors kun je afsluiten dan zo'n nummer, denk ik. Wat hebben we te gekke shows jongen hier op de Admiraliteitsdagen. Direct die mij een enorme knaller afsluiten. Jeroen van der Boom die alles uit de kast hellen. En wat dacht je van Beethoven? Ongelooflijk, wat een set speelt, zei ik. Stef de Campo heb ik draaien jongen. En dan had ik eigenlijk alle ingrediënten al gehad voor een fantastische Saturn. Het is hier en het hamschikken van jou. Met bakken uit de lucht kan. We gaan saffelen wetten. We gaan alle hier Piet onderbroeken, sokken, etc. Ja, neem maar op. Moment, ik wil even niet erbij vreden. Kom eens. Hey, hoe voelt u Direct? Ja, prachtig natuurlijk. Ja, ben je echt fan van Direct? Ja, wie geweldig joh. Ja, kikken. Ja, wie mooi. Mooi avondje uit zo. Ja, geweldig, helemaal knetter. Knetter man. Wat vind je het beste nummer? Ja, alles mooi joh. Alles gewoon? Ja, geweldig. Oh, mooi man. Komst u dokken? Zeker. Maar super, dankjewel. Yo, hey, hoi. Nou, dat bewijst het alweer dat het een super jongen weer. Want dat de fans van Direct echt al sound genieten binnen. Ja, dan moet het goed komen. DJ Stef de Campo gaat hier een afterparty in Overzwaring tot 1 uur vannacht. Als je erbij wezen willen, waar of geen waar, het is gewoon een super sfeer hier. Het is gewoon een super sfeer. Dus kom hierheen, het maakt niks uit het wetten. Wij sluiten hier in ieder geval wel aan. En ik wil je hem graag uitnodigen. Een groot contrast. Mooi mannen, dan proberen we er weer bij te wijzen met onze hele ploeg vrijwilligers. 24 stuks in totaal voor de Tjerkendienst. Die begint om ongeveer 10 uur. We zijn er wat jeder, schakel je dan in. Het is nog even de vraag waar dat wij uitzonden wordt, dus dat wordt nog heel spannend. En mooi weet je natuurlijk de Admiraliteitsdagen Singalong. Die begint om 3 uur en vanaf ongeveer 11 draaien. Dan kun je hem al live meezien op kanaal 20 via Kabel Noord. Onze site rtvnf.nl of download onze app via de App Store of de Play Store. Namens alle vrijwilligers dank ik je voor het zien van Jonne. Wij zijn er graag bij. Ik neem een warm bad. Ik denk dat de rest dat ik nog. Sliep lekker voor straks en graag tot morgen. Hoi. Diamonds in your eyes, cover your lies, cover your lies. Trust me, we can be special tonight, special tonight. You're the one that I see waking up next to me, and I hope it's the same for you. But you play with my mind when you send me these signs, and I see other guys getting too. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally.